Dit regioboard is belangrijk om daarmee dat stuur te gaan aan de versnellingsagenda. En de versnellingsagenda is een agenda waar het mij geld krijgen vanuit het Rijk, maar ik vind het de gemeente en de provincie om de economie en de arbeidsmarkt verder te helpen. En uw jeugd en uw jongeren, maar ook op weien en op het gebied van recreatie, uw regio, Noord-Friesland, voor u te helpen. En de regioboard, daar zit ondernemers in, mensen in het onderwijs, maar ook mensen van de overheid, die sturen die projecten met elkaar aan. Oorlopen vooral met je mal werkje. Dat doen we ik natuurlijk in Noord-Friesland en soort maar succes. Heel veel dingen binnen bereikt. Anno 1, anno 2, de onderlis van de centrale as, extra sneltrein, grens layout, verdubbeling van het spoor. We slagen erin om teruggekeerd te werken, uzelf heel duidelijk deel te zetten richting Den Haag en Brussel. En dat docht vertutten, want we hebben toch weer even een heel soort yield gekregen, 24 miljoen in totaal, om in deze regio voor te zetten. We hebben bijvoorbeeld Field Lab, dat is een heel groot onderdeel van die versnellingsagenda. We hebben zo door maar landbouw, maar ook maar de verzilting. Nou, de landbouw is heel wichtig hier in deze regio. Ik de ikkerbouw die het last van het steeds zouter worden van het groenwetter. En dat betekent dat we daar oplossingen voor beziekje te vinden onder oren. De bouwcampus is een prachtig initiatief wat echt vanuit de regio-deal en de versnellingsagenda ontstaan is. En zulke soort ontwikkelings, vanuit de toekomst, hoe kunnen we de energie uitwenden krijgen, hoe kunnen we energie neutraal produceren, dat is een hele belangrijke ontwikkelings. De mensen dit we hier hebben, en daar hebben we gelukkig nogal wat van, echte vakkleur, dat we die goed inzetten kunnen in deze regio. Want we zeggen dat er zijn 4000 mensen de komende jaren uit het bedrijfsleven rekken. Ja, die moet vervangen worden. En dat mogen we jongeren waarom krijgen. Dat moet goed personeel wezen. Dus daar investeren we op. Ze moeten ervan vernemen dat wanneer dat jou boer bent of recreant of dat je baan hebben op een school ik een praktiekonderwijs doet, dat je merkt dat het landschap beter wordt, de boeren beter hun werk doen kennen en dat jouw dochter of zoon ik beter aansluiting vindt bij de arbeidsmarkt. Dus het zal net een slok op een borrel wezen, maar het zal wel merkbaar zijn. Dat aangezien die economie weer een andere kant op gaat, en daar lijkt het nou ook wel op met het coronavirus, dat we besteed binnen om zo goed mogelijk de kansen die er binnen te pakken. En dat kan je alleen maar doen als je heeg opleiden, goed gekwalificeerd personeel hebben, zodat wanneer dat er werk is, dat je dat ik zo goed mogelijk doen kan. Nou ja, de regioboard gaat onderslagen om hier via de stuur rond te gaan. De versnellingsagenda die wordt uitgevoerd. Wij beoordelen hoeveel overheidsgeld met erin, maar ook hoeveel geld komt er van het bedrijfsleven en vanuit de onderwijs komt erbij. Om mij en waar dat project is maar stal te gaan. Wij zijn goed bekend in de regio. Shit dus even on, zorg op de website, bel je de gemeente en je wordt direct geholpen.